Nu kunnen we helemaal niets meer. Niets meer. Helemaal niets. Mijn handen waren slap, mijn voeten, benen, zo slap als vatdoeken. Ik kon helemaal niets meer. En toen kwam Jezus. Iedereen was gekomen om naar hem te luisteren. Het was propvol. Niemand kon er niet bij. Mijn vrienden pakten mij beet en sjouwden mij het dak op. En lieten mij door een gat naar beneden zakken, met been en al. En daar lag ik, voor zijn voeten. En ik kon helemaal niks. Helemaal niks. Jezus zag de slechte dingen die ik had gedaan. En hij zag dat ik er spijt van had. En hij zei, het is goed. Het is je vergeven. En toen zei hij, sta maar op. Neem je bed mee. Ik stond op, pakte mijn bed en liep alsof ik nooit verlamd was geweest. Jezus heeft mij gered. Het verhaal van Jezus moet verteld worden. Overal. We gingen trouwen, mijn man en ik. Het was een prachtig feest en er waren veel mensen gekomen. Jezus was er ook bij, met zijn moeder Maria. En toen was plotseling de wijn geen breuk meer. Maar het feest was lang niet afgelopen. En toen deed Jezus iets wonderlijks. Hij zei tegen de bedienden dat ze water moesten schenken. En hij zei dat het goed zou komen. En het was wijn geworden. Heerlijke wijn. Veel beter dan de wijn die we eerst hadden. En meteen was het feest een nog groter feest geworden. En nu wisten we dat de tijd van Jezus begonnen was. Nu wisten we dat de wereld zou veranderen zou. Dat was Jezus, hè? Dat was hem helemaal. Iets doen wat niemand voor mogelijk hield. Eerst is het water, dan is het wijn. Ja, als Jezus kwam, dan werd alles anders. Eerst viel het niet zo op, maar het werd steeds duidelijker. Overal waar hij kwam zagen mensen dat het anders kon. Veel beter. We wisten het zeker. Jezus was onze Messias, waar we al zo lang op wachten. Ja, de brenger van de vrede, de brenger van de liefde. Gods eigen kind voor ons op aarde. Precies zoals de engel het had verteld. En het stond dat we op onze jas hadden laten zitten, want hij is er overheen gelopen. Het was al druk in de stad, want iedereen was gekomen om het paasfeest te vieren. En ineens klonk er ook nog gejuich. Het nieuws ging in het rond. Jezus komt eraan! Jezus komt naar Jeruzalem! De grote koning, net als koning David, lang geleden. En we trokken de palmtakken van de bomen om mee te zwaaien. En we legden ze onze mooiste kleren op de weg.
want de koning loopt niet zomaar door de stad. En wij roepen maar, Hosanna, Hosanna! En toen zag ik hem. Op een ezel, het veulen was het ook nog. Dat was zijn koning. En zo vriendelijk zag hij eruit. Een koning, een heel bijzondere koning. Precies zoals de Zacharias uit de Alten zingen. Juich, dochters van Sion. Ja, geweldig was dat, hè? Als ik mijn ogen dicht doe, zie ik hem weer lopen. Geen strijdlustige koning op een paard met soldaten en zwaarden. Nee, een koning van vrede. Op een ezeltje met kinderen en palmtakken. Goh, het lijkt wel of hij er nog steeds bij ons is. Zou hij geweten wat er gebeuren ging? Vast wel, hij wist alles, maar hij was er niet bang voor. Vertrouwen, zei hij dan. Vertrouwen op God. Was hij. Werkelijk. Ik weet het. Ik heb het gezien. Maar nu is het te laat. Verschrikkelijk. Wij hebben hem gedood. Wij, soldaten, rechters, iedereen. Wij hebben hem gevangen genomen. Stiekem, als dieven in de nacht. Wij hebben hem gevraagd wie hij was. Of hij echt de nieuwe koning was. Nou zeg jullie, zegt hij. Er waren ontzettend veel mensen. Vorige week stonden ze nog langs de weg te juichen en met palmtakken te zwaaien. Hosanna. En nu, vrijdag, waren ze weer. Maar nu liepen ze. Aan het kruis met hem een kroon op zijn hoofd gezet. En een bordje erbij. Jezus van Nazareth, onze koning. De rotsen splitten uit elkaar. En iedereen die er was, wist het zeker. Dit was Gods zoon. Gods zoon, die kon genezen. En die kon vergeven. Wij hebben Gods zoon vermoord. Wie kan ons nou vergeven? Nu nog meer dan ooit. Geld, dat was het enige waar ik voor leefde. Het was mijn werk, geld binnenhalen. Voor de Romeinen, die de stad in wonen, moest geld betalen. Maar ik vroeg veel te veel geld. En het te veel, dat hield ik zelf. Ik was er steenrijk van geworden. Toen was ineens Jezus in de stad. Ik wilde hem graag zien, maar er waren zoveel mensen om hem heen. En bovendien was ik bang dat hij mij zou zien. Want dan zou hij meteen zien dat ik geld van arme mensen pikte. Dus sprong ik hoog in de boom en lag er tussen de takken. Jezus kwam. Hij zag mij meteen. Zacchaeus, vlug, kom naar beneden. Vandaag eet ik bij jou. Ik ben nooit zo vlug uit de boom gekomen. Wat was ik blij. Jezus wilde bij mij eten. Bij mij! Ik deelde met hem het lekkerste eten dat ik